het is toen. Bound? Ja. You're not bound. Ja. Bound is for other times. In English. Spring up, yeah? Nou. Goed. Hij heeft wel conditie. Ja? Doe een goede conditie. Ja, goed conditie, maar geen enkel interview. Kijk. Handen zo. Ja, zo. En laag houden. Ja? Ja, kijk. Dat nog. Hier. Zo. Ja, hier. En als we gaan draven, hou je hier vast. Ja? Als we Ja, gaan het probleem is... snel. Niet probleem. Ja, Luisteren. Niet probleem. Ja, luister. Luister. Ja, kom. Het probleem is... Ik ga het dichterbij. Ja. Handen laag, handen laag. Handen. Hier vasthouden. Hand samen. Hand vasthouden. Aan samen praten. Maar hier vasthouden. Ja. En dan zo op. Ja. Ja. Jij houdt hand daar. En dan graven en dan ga je zo proberen. Ja? Jij die hand hier vasthouden. Oké? Ja? En dan, ik ga zorgen dat paard draaft. Dan ga jij omhoog. Houd je hier vast. Handen niks doen. Zo gewoon vasthouden. Die hand hier. Nou niks doen. Gewoon draven. Ja? Oh, je zit gewoon te vallen. Nee. Ja. Niet vallen. Gewoon vasthouden zo. Dit ben je. Ja. Hier, omhoog en omlaag. Ja, kom. Ja. Kom. Omhoog en omlaag. Nou, maar dit is toch gevallen? Niet gevaarlijk. Ja, maar dit is geen enkel interview. Oei. Vasthouden. Kom. Ja, kom. Ja. Goed. Kom maar. Omhoog. Ja. Kom. Nou, hè? Jij make jumping. Ja, no. You Nee. make jumping. This is your problem. Jij gaat te snel eraf. Jij denkt in je hoofd, oh, ik val. Je moet niet vallen. Je moet paard zitten blijven. Dus paardrijden, niet paard vallen. You know? Maarten, one time, you, two time. Ja, maar het maakt het niet snel. Niet? Snel. Het probleem is de jumping in phone.